Amen. Iemand mag zeggen niks. We groeten in een mooie naam van de Heer. Dus de Heer voor de goedheid van de Heer te wees. Ons dank de Heer voor die gelegenheid. Because this opportunity, we are not obligated to have this opportunity. It is grace. Amen. It's grace. Not everyone has this opportunity to say, thus said the Lord of hosts. And we are fortunate to be here to say, the Lord loves you. He cares about you. And we want to greet our Father, Mother, Bishop, we love you, we appreciate you. You guys mean so much to the body of Christ. Excellent food, what the folks in Kavala did say. As a millionaire was as your millionaire. If you go over what big topic said, they say they were millionaires. Now you will be a millionaire. But we get it there. Amen. By the measure colonials come down. Amen. It's so by and the wooden creek Bishop. And I believe ek is moe vir die mense wat sê ons pluk die vrugte. Maar die vrugte word nooit geëet. We're tired of plowing the food, but we're not enjoying the food. So which means die vrugte was nie vaardig om die basket te gegooi was. Ons op as ouma goed. Ek gaan nou nie sê wat ek gedink vanoggend wat ek agter sit nie. Maar ek gaan maar vir myself kom sien wie dit is. Amen. Toe Pastor Roman sien. Amen. Amen. Right. Met die keer klaar. Amen. Also, was het daar goed? Apostel Jack Groot en sy vrou, Reverend May, God is a phenomenal man. Therefore, Reverend May, we appreciate you as well. He's a Easter, this no starts father. A man with a heart of hands. Apostle Toga, we appreciate you, your wife as well. Ek groet baie lank die magasin. So baie lank goed. We appreciate everybody that came out, every evangelist, every man of God. Evangelist of one of the wife, ex-skelp, the elder, to be spot. Thank you for trusting me to stay here. We had a great time this morning in church. As in die was at the 8 gemis. 8 gemis, amen. Verskoning. Maar ons wil toch kortliks uit die pad uit is. Ons wil die luisters agtergrond, die seuns in die huise. Julle doen goed. Ek was in Sosnieke voor afpas 4. To 5. Kom Caleb en Jeroen nap. In die reden gaan. We salute you. Thank you, sir. Thank you, guys. Ek stel nog vir hulle kast, ek stel nog vir Caleb, sê vir my kom jy maar so behelden. Hy sê, jy kan nie dat die mense op buiten staan, hulle die sleutel. Well done. Ek is vandag waar ek is, terwille van serving. I need to tell you that. I serve and I'm still serving. So serving, the highest calling that one can have is not to be an apostle, not to be an evangelist, not to be an elder, not to be a pastor, but die hoogste roeping wat iemand kan hê is om 'n seun te wees. Ons gewerk. The worst calling that one can obtain is to be a son. Everybody wants to have a position, but nobody wants to be sons. Amen. Ain't now amen. Masters to listen. Ain't not the amen. And the highest calling that one can obtain is to be a son. This will come to Johannes vir Jesus doop, toe kom die stem uit die hemel uit. The voice only comes to sons. Nadat hy gedoop was by's, toe kom die stem te sê, this is my beloved prophet. Wat is dit, profeet? My geliefkoeste seun, in whom I'm well pleased.
Amen. So ek wil net wat dit wees, ons het met die extraordinary, extra buitengewone dinge, met die Charles Ref goede verskoning, as ons ook moet in die community, amen. Ek wil net wat dit wees, Paulus en Silas, BG greetings, Paulus en Silas maak miracles, en Paulus en Silas maak mense gesond, en laat die dowes sien, en laat die blindes sien, dowes hoor, en die blindes sien, en dan laat die dooies opstaan, en op pad terwyl hulle journey, is daar iemand wat sê, die is die man van die Here. As hy sê, die is die extraordinaries. Sy sê, die is die gesalfdes van die Here. Die is die man wat God geroep het. En Paul en Silas word kwaad. En hulle spreek my gees aan sy kwaliteit. Maar hoekom maak jy daar stil? Ja, sy is nog iemand bykie. Sy praat die reine waarheid. Van die manne is die manne van die Here was gehou. En hulle maak hy stil. En die eienaar van die vlote van kwaad. En hy maak een saak tegen hulle. En hulle word in die tron gegooi. Ek het een probleem hier. Hoe word in die tron gegooi van die waarheid? Dat is nog iemand mee. Quick introduction. En wat gebeurt er met zijn having? En wat ik dronk bij iedereen, de eerste reden van dat is, daar was aanvullend mee gezegd, hij dronk alles in het profiel en een gezalfde van die Here en een enkele boeken verkoren van die Here. Als hij dronk en hij gaan checken, moet hij checken, daar kan hij niet tot salven gebruiken om die dronk op te maken. En wil voor iemand komt zeggen, my God doet the extraordinary. Die willen zeggen, als je niet dronken is, dan kan niemand doen en dronken helpen. Op ons toemaken, want dat was ons genoeg. En wat gebeurde? De gooi van Paulus en Silas en die dronk van die varing. Maar hoe worden die dronk gegooid? Omdat de mensen gezond maken. Maar God laat toe dat er die dronk gegooid worden. Van God van zijn aanmacht, alle bekend maken. Dat ze geen dronk niemand kan escaperen. Die Bijbel zegt de Paulus en Silas en die dronken komen. En die gebedden, en net geprezen. En dat ze God is mooi, God is vader, God is gebroer, God is gebed. God is niemand gezien. Die gebedden, die gepreken, die gedansen. En toen net gezegd, you are beautiful. De Bijbel zegt, en hij dronk. Dat gezegd, kan ik opgeprield zijn. Toen Paulus je dan neemt, dat hij dronken was. Maar God doet een extraordinary ding. Ik kan niet kiezen, wanneer mensen gaan naar twee mensen toe. En ik ga aanvallen. Het is something is about to happen. Je moet je niet denken. Als je twee mensen toe, en ze zijn twee mensen. Iets is niet zo goed. Something is about to happen. Something extraordinary. Iets beter gevoel moet gebeuren. Als je net hier kunnen lekker dansen en niet give him praise. Zodat het niet is moeilijk. Dan heb je gezegd is moeilijk met jou. Dan denk je moeilijk aan als het aan gehad hebt. En wenn iemand komt zeggen, en praise is, tell him what you did. Het gisteren met hem gezegd gemaakt. Het gisteren kost op mijn tafel gezegd. Dan moet ik morgen op het zetten. Because you give him because the man of the dronken decided and followed me, said I don't me. I can't word. But there's something about my God. Kan ik toch voor iemand die hem zegt, ja, dat is ook met een job, een film elkaar, nog nooit gevecht in mijn leven. Die hoor ik iemand zeggen, dat was vast op mijn moeder. En ik schreef mijn CV op een blank papier, because mijn CV is in orde. Dan wil ik in een interview zitten, mijn CV is in echt, nooit verstaan ik. En toen ben ik er getrokken, dan wil mijn CV in orde is.
En het gaat zijn Heer, als ik het doe, zal ik die als ik het doe, zal ik allemaal zeggen, het is u. En ze allemaal komen to the musings, dan dingen ze in plekje. Dan zullen we dat verder krijgen. Dat is van de manier houden. En toen ben ik een gevoel. En ik heb ik heb een man overal van denk ik, maar paar keer zijn we van denk ik. Zoals gaat het ook denk ik, man. Je hebt ze 3 uur. Tot je deze stoel, die kosten er niet zo'n 5 minuten te preken. Amen. Kan die concentreren wat God weet. Laat je, God brengt die concentreren op van onderaf. Maar hij was een ketting somebody. Hij was een ketting. So Christ dat ik zeg Christ. That's also responsibility of the chains after. That's irresponsibility of the ketters after. Kan ik zeggen iedereen ook niet? Ja, dat is jouw ding. That's irresponsibility om mensen van ons op mij te doen. Van mij te aan. Even kijken. Als die dieren dat voelen, maar dat is mijn responsibility om ze vast te volgen. Het lichaam wordt op die kerk en die gemeenschap. Maar ik en Pieter, dat is toch niet aan met elkaar. Zo die ketters van onvergevensgezindheid, tot dierlijke zalig, tot verlossende zalig. So dat is mijn responsibility om die ketters los te maken. En ze vergeven me. Maar ik overleef dat die ergens is. So now we can go to the door. So die dieren worden opgemaakt met de chilo, maar die ketters. Die ketters, to take up the chains is your responsibility. That's your God's responsibility. That's what God says. Break every chain, not take off any chain. Come now. He said, break every chain, not take off. Als iets voor Jezus zegt, denk toch, hoeveel dieren het voor je opgegaan. Maar die kettens van haat, die kettens van jaloezie, die kettens van twijfel, blok je om dieren. Als je zegt, kasten het net ook, dat is een plateau in die kamer klimmen. En dan wel veel mee. First Samuel 17. Je kent de veel bekende skrif. Allemaal kent die skrif. Allemaal kent die skrif. But we would begin to use men of God. We honor the leaders in our town. So that I cannot mention you by your name, everybody. And he took the staff in his hand and chose himself 5 smooth stones from the brook and put in the pouch of his shepherd's bag. He approached the Philistine with a sling in his hand. Amen. God sings in the face of God. You get this stuff? And I had the staff, say, the staff. They call it either shepherd's staff or the shepherd's tail. The herder's staff, Commander Johnson, van Kulis, gevat en die sprei 5 klippen uitgehaald. Ladies and gentlemen, kan ik dienen toch net aan Ibrahim, dat zijn die partij. Ik wil het dienen voor al die jaren was ons verkeerd geleerd of verkeerd informatie wordt ons gestoord om te zeggen dat die 5 klippen represent die 5 voor Kulis. Het is een reden in die put van de Heer. Voor al die jaren was ons geleerd dat David van 5 klippen represent die evangelist, die apostel, die profeet, die wat is er nog?
die minister, dat is de minister. Dus die minister, wat is het nog? Ik kan niet meer zo thuis zitten, die hebben recht was. Die profeet, die apostel, die evangelist, die elder en de shepherd. Voor al die jaren was het geleerd dat symbolizes en dat symbolizes niet. Met die wat ik kon ook praten als het om aan het wat ik. En voor ook die praat van team. Be prepared. Zeg je neighbor, wees voorbereid. Be prepared. Dat is een paar ver. Be prepared. Naomi zo'n man sterven en die kinderen sterven. Naomi zo'n man en die kinderen sterven. Naomi zo'n man sterven en die kinderen en zien sterven. En zij staan bij een volbeek. De wezen van die volbeek staat er pas op toe. Zij staan met haar twee schoondochters. Waarom niet iemand verantwoordelijk, maar net voor de trap als het dan. Zij staan met Rut en Orpa. Ze krijgen is ik ben recht. Waarom weet je maar eens, you are in the church that you are being taught. We come from this house. Ze staan met Orpa en met Rut. En Orpa besleed om terug te draaien, om naar die Moabitische volk toe te gaan. Maar Rut zei, wat die Moab, die moet gaan. Rut zei, Gosjouw, die Gosjouw. Rut zei, van die leek. Rut zei, joh, God is vleugel. Van leeg gaan ik. We moeten zeggen, Rut vieren met Naomi. En zij komen in die velden. Dat is een man met de naam van Boaz. Van die man die losse Davids. Boaz is in die brandlijn van Davids man Jesse. En Jesse is in die brandlijn van Jesus Christus. Kom naar de eerste nog met me. En wat heb je? Naomi, we vieren met de repetitie van liefde op Boaz. Op vier Moab toe bijzonder. En toen zei Moab kwam toe zitten aan. En we zeggen, het is vreemde God geantwoord in onze God. En die de rug op hem gedraaid. De Bijbel zei, en Jezus gaan we eens anders in de Bijbel. De Bijbel zei, dat we nou over dat we Orpa en met de 100 man en met de hond gestaan. Orpa toen ze Moab komen, toen staan ze met de 100 man en met de hond. Ons vissen voor die extraordinary device. Ons vissen voor die kostkasten. Ons vissen voor die diepte van Godse voer. Ons is de van ons je komt strelen en zegt God gaat het doen. Je moet net orde krijgen. Ik heb iemand gisteren gezegd. En hij zei voor mij, ik was getoerd. En hij zei, ze is getoerd. En ze is niet getoerd, het is niet orde. Die doet niet het wat van doen als een later. Die liefde niet, die vergevens was dat niet. Maar dat je verder en bij, dan gaat je op een boottoers, dan wil je maar een paar, ze is een sterk van mij. Het is niet getoerd, het is niet. Wijs is een woord als we dit hebben. Je hebt 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hey, this is watching us for me. Amen. Important to listen in church because they speak things over us and we accept it. It's important. Ze slapen 100 man bij en met de hond. En ik ga voortaan giants gevoerd. En kom bij de schilf. Kom bij de schilf. Kom bij de schilf. Ik ga niet voortaan giants gevoerd. Ik ga niet voor Goliath gevoerd. Ik ga niet voor Nami gevoerd. Ik ga niet voor Isibonjet gevoerd. Er is nog iemand met me. Het is klaar. Ik ga niet voor Sipai gevoerd. En die vierde giant. Die vierde of die vijfde. En dan zei hij, wij zijn vingers. Wij zijn handen die doden gehad. En wij zijn voeten en die vingers gehad. Zo toen David op die vijfde kompas op man. Toen komt David niet unprepared. David komt niet onvoorbereid. David van 5 klippen van een vierde. Dat is nog 4 anderen. Van die Filistijnse kamp en varen. Just in case. En dat kan opstaan. En dat is echt gereden. Ik opruim voor Nami.
met zijn handen gehad. Of met zijn voeten gehad. En met zijn voeten heeft toen met zijn handen toen gehad. Zo nou is het ons met een probleem met dit jaar. Was ook een probleem. Ons zijn andere jaren dat jullie hebben klippen gevat om die 500 ministry te representeren. Dat is een leerder. Hij is van die 5 klippen omdat daar nog een 4 is. Die zit hier ook op die werk. Als we die dat is overqualified. They prepare you. Die zit niet goed als een plekken. Jullie komen op een beetje hoe gaan. Maar het is vast niet goed. Hij zegt is die man van die Heer. Hij zegt is die zoon van die Heer. Hij komt in je kant toe. You are unprepared. En dan gaan we dansen. Dan gaan we dansen. Dat is met mij. Dan gaan we dansen. Zo wat gebeurt. Nadat hij voor Goliath met die klap die vloog op, hij was in dood. En die rest gaan doen polities. They said the crab is scout. Ze skilde was gekrap. Oh, die man van dat kaf moet zijn kind op wat kieva. En zal niet iets doen wat ik van vind. The crab is scout. Listen, our God is a God of extraordinary, simply because of that. To Goliath fall, to gebruik daarvan in die andere 4 knippen die jet. Die jet verschonen. 4 knippen. Hij gebruikt Goliath zijn eigen zwaard. Hij wil aan iemand die hem bekend maken. Dat wat voor jou vast wil doen te maken. God draait hij hem weg. Oh, je moet kan doen. Dat doet vast wil doen. En dat is niet bedraaid te maken. God draait hem weg. En met een aantal is in je hoofd. Dat wat plan vast. Om van iemand op alle te krijgen. God draait hij hem aan toe kansen. Because he's an extraordinary God. Luister, die man, luister, ek is slaap, stop. Ek het hier dat is. Wat ek het trek. Wat jy wil aan die trek. Luister, nadat hy die kop afsny, vat Goliath, daar wat Goliath se kop na die Israelitiese kamp. Maar die probleem wat ek het, hoe hy was die gitaarste. Wat jy hoor so. Je moet verstaan, al die mannen, ken je wat er zo van? Ik ken je wat van. Wat je van meneer? Sorry? Wat je van doen? Oké, wat je van gasten? Nou, hoe kom je er in elkaar? En kon je gasten, van je mij is dat goed? Hoe is het aan 4 euro service? And the Kotra clan was connected at the ISIS, connected at the Extians, and George was an open later. Van die Kotras af. Luister, toen God van Gideon roept, when God told Gideon as a Gideon, dat hij zei van die mannen, praat met elkaar. Hij zei van die mannen, wat is het? Hij zei, en die kan zo survive. Moet wat gebeuren? Maar choose om het te omdraaien. Je moet omdraaien. Praat met mij toch, die was. We in the church will teach. Amen. Pastor, die was zo omdraaien is goed. Maar die is wat verder is. So which means, van Gideon zijn lineage af. Was daar elite soldiers gekies. Based on the plan, so which means the ISIS, the Extians, and the Caucus, the ISIS and the Extians, moet die hele patient van een churches gebeurd. Al die mannen wat gevoeld is, hulle kinders en kinders, soldaten en elite soldiers.
Moses. So neither had Samuel and as man of the judges and accusers. And again as a soldat of the folk. The singing of the soldat is a land of the true and the painful. And he will hold you up and hold you for fruit. The angel is the son. My hope is but to stand on the place of the one to stand on the sun and say, now I'm the mark. They said for thousand, they passed it for the doctors I did not have ice cream up. Because of the ice cream up here, and that was coming. That was a funny ice cream up. So this is the beautiful way from place. And so for the ice cream bar, praise them, like we say, and you know for the doctor, it's a funny, the van is an ice cream bar. Lunch, you know what it is. It's a funny board. Take the bread, which symbolizes the word. Take the cheese, that symbolizes the higher dimension of the word. But the word dimension of God's food so receive. So when you go into extraordinary, they can open frack of the fear. But in the extraordinary, can't take no open frack of fear. Why are you kicking it to the dead? In the extraordinary of fear, why did the NCA offer to hold them of me? You are in a higher dimension. Higher dimension is the Allah and Allah's stuff. It's the focus of home. I even fast the best endurance of God because He's about to do something. Be prepared. Like a story. And for leaders, He said, be prepared for the interview. I believe He said, be prepared for the interview. Because some of you are going to go to school. But for you, the Lord said, leave a person is not going to be prepared. Thirdly, as important for someone. As important. Second important. You can't be for him and you need him. Okay, Lord said it. I was going to take you something. You can't need sign and so far van het leren moet je heel goed skiën. Actually, this offering for us also not the offering of as our offering was, you can't have something to do something that's it's impossible. Amen. And it's a game for God. Amen. You cannot fight you can't be verwachten de oes als je niet gezaaid bent. De oes wordt gezaaid op een moment vanuit die toestand komt. Dan valt jij kwaad dat nooit gezaaid bent. You got nobody to blame. You can't for God blame me. You can't your pastor blame me. You got to blame yourself because why? You start throwing things up here and you lose as a one. Extraordinary. Does it make sense? Does it make sense? Amen. I'm playing this day because we living our church. We living the extraordinary because I know how to sow a seed. Amen. We living in the extraordinary because I know how to sow a seed. I know how to sow a seed. I know what it is to look after your brother. That's why you worry about I'm telling you. And we living in the extraordinary. Tu as vu que tu as vinter na conferentie staat ik en ik zeg in Thessaloniki in de kerk, in treasures in de kerk en ze besturen deze hand. Ze besturen deze hand. Ik wil speakers aan goed. Het was something God allows onze own kinderen om groot te maken. Of zijn grootheid te bevestigen. Zeg jij? Hoe goed James speakers besturen deze hand? Without dat is wat ik en zij lachen als ze zei van mij.
daar gesien. Ons speakers bekend niks. Dan kom daar en terwyl ek aankom, en ek sê die EO sê vir my, een speaker is 7.5 en die 12 is 6.5, een speaker. So which means ek net nog 13 days lang om beter. So ja, 13,000. En ek draai om, so sit in die kar, ek draai om, ons moeder het, because ek was so excited. Ek wil op hy sound speakers. Wil ek omdraai, kom die van die steeds met sy pakkie voorbij. Op 10 jaar op dit bishop. Hy draai in, terwyl ek kom, hy sê vir my, hoofdman van die stad. Ek sê vir my, man, ek moet kies vir speakers, maar die speakers, ek gedink, as er 2 speakers, 7,000. Hy sê, kom ons gaan in, ons ingaan. Hy sê, vir my vader speakers, ek weet die speakers, hy sê, nodig die kerk ook hier weeks nie. He pays them 10,000 and he makes 17,000 rand. He pays them 10,000 and almost more. Because we know what it is to live in the external. Jy kan nie die oes vervang as jy sons. But niemand play nie. Amen. I told the sons yesterday, to even since say, Caleb, pray bishop for you with the haze. And John pray bishop for you with the haze. Gasti pray bishop for you with the haze. Or every Sunday you get the same word. Elke Sondag as bishop is gestaan en pastor Mary is gestaan dieselfde woord. Because dit wat hulle hoor die gemeente. Hallo. Die moet ook kaai. Die moet ook sê van bishop. The same word. Bishop preek vir Jeroen dan by die huis. Sorry. And for Gasti, by die huis. They get the same word. Die results is different because why? Gasten ontvang ook nie soos die man ontvang. Miskien giet jy gasten uitvoer en kiele man sal het uitvoer. Jy moet niemand blame but yourself. Be prepared for what's coming. Wees voorbereid wat kom. Jy gaan kom, dan gaan jy kom wonder wat gebeur. God is sending the whole man destiny. God is sending the adult destiny. God is sending the witchcraft scheme. And jy wat gedink het, jy by die regte plek, you don't want to step into the extraordinary. Your seat is taken. God bless you.